In een hoes of zo, van een autostoel of zo. Er komt een grote provinciale controle op het dumpen van afval in de natuur. Dat is een heel tijd groter probleem. Natuurbeheerders, provincie, gemeente en tafersjochhouders hebben haar nocht en daarom komt er nou actie. We zijn voor het hier al begonnen om met de milieupolitie en de treinbeheerders een actie op touw aan te zetten. Dat zij meer in het veld actief binnen om dat te signaleren en mensen op aan te spreken. En we zijn nu ook bezig om een meldpunt in te richten wat over een paar weken operationeel is. Ja, als we zien pakken, dan krijgen we wel een beste douw, want het is natuurlijk wel, de boetes zijn heeg. Ja, waar moet je aan denken als je hier iets dumpen? Nou, dat rent al gauw op naar €1000. En dat het echt bedrijfsmatig is, dan gaat het in de €1000 rennen. Ja, het is een kast. We zien dit, dit een verbouwing gewoon had of een nieuwe kast kocht had, dan smit ze het maar in het water. De kosten voor het oprijden troch de verskaatinstanties binnen behoorlijk heeg. Maar het gaat grofweg tussen de 20 en 30.000 euro alleen voor Noord-Friesland. En voor de provincie gaat het al gauw over de ton heen. En voor heel Noord-Nederland praten we toch over tonnen per jaar. Om belastingyield. Wat we eigenlijk zo de balk smitten. En dat wilst kwot naar het zwart brengen, net eens altijd wat kost het. Voor de lietsere dingen, frituur, vet en gewone lietse dingen. Zelfs lietse porties asbest. Die ben alle jaar gewoon uit te leveren aan de Milieustraat. Nou, soms moet je een lietse vergoeding betalen, maar meestal net eens voor particulieren. Dus dat lijkt net heel net extreem heeg. Dus ik snap net waar mijn voordeel bij helpt. Of het is gewoon half crimineel volk. Maar lever er alsjeblieft met elkaar op letten gaan. Want we maken met elkaar wel een samenleving stikken. De eerste ropaanst is nog meer tafersjochthouders. Waar we naar de politie staat.